Ik ben Luke. Ik zal iets meer over mezelf vertellen. Ik ben 24 jaar. Ik ben net afgestudeerd en ik werk nu als standaards. En deze voorlichtingen doe ik vrijwillig. En ik moest net denken aan toen we dit rondje gingen beginnen, dat ik het soms moeilijk vind. Of dat er in klassen, als we weten dat we over homo's gaan praten, of als ze weten dat ik homo ben, dat de leerlingen dan niet eens meer naast me durven te zitten. Dat ze dan allemaal wegschuiven. Het is niet per se deze klas. Het gebeurt ook wel eens in andere klassen. Dus dat vind ik moeilijk. Alright, gaan we dan naar de volgende. Ik ben Kevin. En nou ja, ik vind gewoon homo's normale mensen, maar het is zeg maar dat ik ze niet mag. Dat zeg ik eerlijk gewoon. En nou ja, ze zijn ook anders gewoon dan normale mensen. Want je weet gewoon dat jongens op meisjes vallen. En dan heb je ook gewoon mensen dat jongens op jongens vallen. Dus nou ja. Je hebt echt die homo's die zo heel overdreven doen en daar kan ik me echt heel erg aan irriteren. Dit is mijn vies. Nee, maar als u met een man gaat zoenen, vind ik het vies. Oh, precies. Als ik met een man ga zoenen, vind ik het vies. En als ik met een meisje ga zoenen? Ook. Ja? Ja. En als ik met de jongens ga zoenen? Niet. Dan niet? Nee. Oké. We zijn van het COC. Ik ben Juriaan. Dit is Jan. Claudia. Je kan alles vragen, alles wat je wil zeggen. No sweat, alleen even je vinger opsteken. In any other world. Hoeveel mensen denken jullie dat er homo of lesbisch zijn? Van 90% kan het 10% homo en zo zijn. Nee. Van de 100%, hoeveel procent? 10. Ja, 10. Hij zegt 10, wie zegt iets anders? Heel veel. Over gewoon alle mensen, ja? 5%, 10%, wie geeft me meer? 80%. Nog 4, 5, 10, 8, 25? We denken tussen de 7 en 10%. Maar dat verschilt ook wel een beetje per land, hè? Want als je in Nederland vraagt aan mensen, dan zullen ze misschien het eerder willen vertellen. Niet bang zijn om het te vertellen. Maar er zijn natuurlijk heel veel plekken in de wereld waar dat heel moeilijk is. Dus dan zal het niet zo bekend zijn. Kent iedereen de kreet homoseksueel? Weet iedereen wat dat betekent? Iedereen weet het, maar niemand weet het antwoord. We doen even een rondje met namen. Je zegt je naam, maar je zegt daarna ook het eerste wat bij je opkomt als je aan het woord homoseksualiteit denkt. En we hebben het net gehad, homoseksualiteit of biseksualiteit, dat betekent dus dat je op hetzelfde... Dus niet alleen maar mannen die homoseksueel zijn, maar homoseksualiteit in zijn algemeenheid. Ja? Het mag van alles zijn. Gewoon het eerste waar je aan denkt. Ik wil heel graag bij jou beginnen. Oh, echt? Ja, aan mijn rechterhand. Ik ben Daphna en ik denk aan... Ja, ik denk toch gezelligheid. Gezelligheid. Ja. Als ik aan homoseksueel denk, denk ik ook aan 2 mannen die, ik weet niet wat ze doen in bed, iets doen. Ik ben Asa en als ik aan homoseksualiteit denk, dan denk ik dat het wel zonde is. Want dat zijn heel veel mooie jongens, maar... Als ik aan homo denk, dan is het gewoon raar. Raar, oké. Vies. Raar is vies. Als ik aan homo denk, nou het boeit me niet zoveel. Dan? Het boeit me niet. Wat is jouw naam? Mensen, wat denk je aan? Mensen die ik niet mag. Mensen die je niet mag. Oké. Everybody's gonna love today, gonna love today, gonna love today. Everybody's gonna love today, gonna love today. Any way you want to, any way you got to. Love, love me, love, love me, love, love. Ik had niet verwacht dat hij er is. Zie ik er hetero uit? Ja. En hoe ziet een hetero eruit dan? Normaal. En dan een andere vraag, hoe ziet een lesbienne eruit dan? Kun je dat ook vertellen? Kijk, bij vrouwen kan ik het niet zien, hè. Bij vrouwen kan je het niet, maar bij mannen zie je het gewoon. En hoe zie je het bij mannen dan? De manier hoe ze praten, de manier hoe ze doen. Precies. Maar jij zei net ook, toen hij zei, ik ben homo, van, huh? Ja, omdat hij is zo'n beetje anders. Ik had echt niet... Ik zag het niet aan hem. Ik denk dat homo's ook wat uitbundiger zijn. Voor hun is niks te gek, zeg maar.
bedoel, ook kijk naar Gordon, Gerard Joling. Ja. Ik vind het leuk. Daarom heb ik ook de gezelligheid gezegd. Ik vind het alleen maar, ik vind het wel grappig altijd. Maar zouden alle homo's zo zijn? Nee. En bijvoorbeeld een vriendin van mij, dus eigenlijk een hele goede vriendin zelfs van me. Wat ik net ook al vertelde. Ik ken haar nu al bijna 5-6 jaar. En zoals ik al zei, ze heeft het mij als laatst verteld. Ze heeft het de rest verteld, maar mij niet, omdat ze het zo moeilijk vond. Ze dacht dat ik het niet zou accepteren, omdat ze dus lesbisch is. Ik zei tegen haar, dat vind ik eigenlijk best wel erg dat je dat zegt. Want we zijn zulke goede vriendinnen. En dan vind ik het gewoon raar. Zei ze van, ja, maar vanwege, toch wel omdat je weer in de Staats bent. Dacht ik van, weet je, misschien accepteer je dat niet. En dat soort dingen, dat kwam er gewoon weer tussen. En toen uiteindelijk was ze ook weer heel erg opgelucht toen ze het had verteld. En er is eigenlijk gewoon helemaal niets veranderd in onze vriendschap. Je hebt toch ook hier weer met vooroordelen te maken. Hè? Waar je als homo over veel met vooroordelen te maken hebt. Jij dus ook. En ik moet ook heel eerlijk zeggen, toen ik besloot om voorlichting te gaan geven, had ik ook echt zoiets van, oh jee, als ik in een klas kwam en er waren veel meisjes met een hoofddoek of van andere cultuur, had ik ook zoiets, oh mijn god, die vinden me vast heel stom. En die hadden de leukste vragen en die vonden het ook heel normaal. Dus het is ook zo belangrijk om met elkaar in gesprek te gaan. Hè? Want ook voor ons, om bepaalde vooroordelen weg te halen. Waarom is het zo dat homoseksualiteit altijd zo'n ding is? Het is best wel een issue. Gay. Hij is gay. Oh, what the fuck. Weet je, waarom? Ja, omdat de meerderheid het niet is. Precies. Okay. Dus als homo ben je zeg maar anders. Het pispaaltje eigenlijk. Ik heb het ook zo ervaren dat het niet mijn eigen keuze is om homoseksueel te worden. Toch in het begin komt het vaak in klassen naar voren dat homoseksualiteit een keuze is. Wie lijkt het logisch dat je op een goede dag ervoor denkt en aan denkt, ik word vandaag eens homo? Is dat een logische keuze die je maakt? Waarom niet? Waarom zou je daar niet voor kiezen? Kan iemand dat bedenken? Wat zei je? Dat is raar, precies. Misschien als je op zo'n school de hele dag hoort dat mensen worden uitgescholden met homo. Of als mensen homo vies vinden of raar. Tenminste voor mij, ik zou er niet voor kiezen om homo te worden. Ik zou wel beter weten. Als ik een keuze had, zeker op de middelbare school, dan had ik wel wat anders gekozen. Dan was ik wel hetero geweest. Was je op de middelbare school homoseksueel? Ik wist al vanaf dat ik 11 was dat ik homo was. Alleen ik ben er pas voor uitgekomen toen ik 18 was. Okay. Wie denkt dat het je eigen keuze is? 1, 2, 3. Iets minder vingers. Zou jij dat kunnen uitleggen? Ik heb eigenlijk een beste vriendin. Die ken ik heel mijn leven. Nu, na 14 jaar, dat ik gewoon begrijp. Dat is gewoon een lesbisch. Ja, in het begin voelde ik gewoon, oké, dit is normaal. Het is gewoon je eigen mening. Je wil het zijn en niemand kan veranderen. Gewoon, behalve jezelf. Ja. Maar ook al ben je net geboren, maar dan val je toch niet meteen op een jongen. Je valt toch meteen op een jongen pas na je 13e of 12e of zo. Hij zegt van, het is raar dat ze zeg maar, eerst op jongens viel en na de 14e zeg maar lesbisch werd. Maar dat heeft ook vaak te maken met de puberteit, want dan ben je nieuwsgierig naar andere soorten dingen. En zeg maar, als je dan erachter komt dat je meisjes leuk vindt, ja, dan blijf je met je keuze. Maar misschien zit het wel altijd in je en kom je er pas achter als je de puberteit hebt, maar het kan ook een eigen keuze zijn. Wie is het daarmee eens? Bijna iedereen. Ik denk dat het een ziekte is. Een ziekte? Okay. Jij vindt homoseksualiteit een ziekte? Ja, want je bent niet zo geboren. Dus dat is iets wat je krijgt op een gegeven moment, een soort ziekte, een virus wat je van iemand krijgt. Ja, gewoon dat je denkt niet goed na. Want dicht als dieren weten dat, zelfs dieren vallen niet op hetzelfde geslacht. Dus. Ik vind dat dus echt gewoon niet, dat je dat zegt, het is een ziekte. Het is gewoon waar mensen voor, dat ze, weet je, ze hebben een goed gevoel bij die personen. En je kan niet zeggen dat het een ziekte is, want als je een ziekte hebt, vind je dat waarschijnlijk niet leuk. Of wel? Nee, maar homo's en lesbisch hebben er vaak voor gekozen dat ze dat zijn. Ik bedoel, als ze dan gewoon een goed gevoel bij diegene hebben. Je hebt niet een goed gevoel bij een ziekte. Nee. Maar bij die persoon waarbij je zeg maar, echt verliefd op bent wel. Dus ik vind het woord ziekte echt gewoon niet kunnen. Wij bestaan op dit ogenblik uit 38 personen. 18 vrouwen en 20 mannen. Van die 38 zijn er 3 aspirant op dit moment. En de goede berichten zijn Gianluca en Jan zijn aspirant af.
Op het Overij in Noord waren er problemen geweest tijdens een aantal voorlichtingen. Wel heel erg stevig. Ik meen Melen en Martijn, hè? Ja, dat was jullie klas. Ja, in eerste instantie was er een jongen en ik raakte hem aan. Van, kan je eventjes wat naar achteren gaan? Want hij boog echt zo naar die groep jongens. En die had echt zoiets van, gadver, je raakt me niet aan. En die ging dus ook weg, ergens anders zitten. En later ging Martijn tussen die jongens in zitten, omdat ze heel vervelend waren. Ze stonden er echt niet voor open. En die gingen echt een meter bij hem vandaan zitten. Dus dat was wel heel vervelend. En ze waren ook echt van, ze moeten dood. En maar ook... Ja, ze waren heel negatief. Ze stonden niet open voor de discussie. Ik kreeg de schuld ervan dat ik hun niet respecteerde. Terwijl dat helemaal niet aan de orde was. Maar het zat gewoon zo op slot. En die groep jongens zeiden ook echt bijvoorbeeld tegen een meisje die er iets over wilde vertellen. Van ja, Koele, je moet je bek houden. En tegen een ander meisje, gewoon een blank meisje, van ja, hoer. Dus het was heel onveilig ook in die klas. Ze durfden echt niks meer te zeggen. Ze werden echt onderdrukt. En dat vond ik eigenlijk nog het ergste. Dus... Ik heb met Tamara, de contactpersoon, daar gesproken. En zij had de vorige keer al aangekondigd, er komen gesprekken met de ouders. Nou, die gesprekken met de ouders zijn er geweest. En die hebben nogal wat stof doen opwaaien. De ouders begrepen het allemaal dat er zo'n ophef over werd gemaakt. Ze hebben ook hun excuses aangeboden en de gesprekken waren goed met de ouders. 1 jongen is van school gestuurd. Ja, dus dat is een paardenmiddel. En die jongen is van school gestuurd omdat hij een week voor het gesprek met de ouders een leraar die er openlijk voor uit is dat hij homoseksueel is, bij een verder niet ter zake doend akkefietje, vuile homo had genoemd. En daar stond onze contactpersoon bij, dus in de nek gegrepen en naar de directeur. En dezelfde dag is hij nog naar een andere school gegaan. Dus dat was wel heel heftig. Ze zijn er best wel moeilijk mee. Ja, nee, maar dat merken we al bij binnenkomst. Maar op zich zijn we daar nooit zo bang voor. Maar omdat we niet mogen filmen, zouden we dan willen vragen of wij later, na de les... Wij hebben wel een zender op, dat ze ons horen. Dat de camera ons hoort, maar ze komen niet in beeld. Okay. Dus we willen sowieso vragen of dat mag. Ja. En we zouden willen vragen of, als jij erbij bent, dat wij later, na de les, jou om een reactie mogen vragen. Jullie worden niet gefilmd. Jullie worden niet gefilmd. Als er al gefilmd wordt, word ik gefilmd. Dat begrijpen jullie natuurlijk wel, dat ze mij nog filmen. Dat begrijpen jullie natuurlijk wel. Alleen dit twee mooie dames. Hé! Hou met die camera! Er is geen camera hier. Zakaria, het woord zennen is niet netjes. Ik wil het eigenlijk liever niet horen, oké? Het is een scheldwoord voor homo. Ik ga het wel even opschrijven. Maar weet je, ik weet het, maar het is niet een net woord. Het is niet een net woord. Scheldwoord. Zullen we afspreken dat we gewoon homo zeggen in plaats van zennen? Oké, super. We doen even 2 zaken. Je zegt je echte naam, alsjeblieft. Ja? En we spreken Nederlands in de klas. Is het afgesproken? Nee, nog Oké, Galit. Ik wil van jou graag weten wat het eerste is wat je bij je opkomt als ik homo zeg. Je mag alles zeggen. Ik krijg geen stress. Stress? En wat denk jij aan? Helemaal niks? Ken je misschien iemand die homo is? Nobody. En van... Ik ben homo. Nee, dat zeg ik niet, maar ken je iemand van tv bijvoorbeeld? Of, Gerard. Dank je, Galit. Gerard Joling. Ja, we hebben net ook gezegd dat het aangeboren is. En ik heb geprobeerd heel erg lang... Ik heb heel lang geprobeerd om een vriendje te krijgen, maar dat lukte niet. Dus ja, dan word je heel erg ongelukkig. Moet je naar dateforyou.nl. Weet je, Zakaria, het is hetzelfde als dat ik tegen jou zou zeggen... Jij moet verliefd worden op die jongen. Wat zou je dan zeggen als ik dat tegen je zei? Ik zou het zelf doodmaken. Nou, wacht even. Dat is wel heel erg stoer wat je nou zegt, hoor. Je zou hem niet doodmaken, maar je zou toch niet op hem verliefd kunnen worden. Nooit. Precies. Ik ben Alex en als ik aan homoseksualiteit denk, dan denk ik aan grondsex. Grondsex?
Oké, dankjewel. Volgende. Hoe vrij? Ik zal jullie antwoord geven. Ik heb met een man gevreden en ik vrij nu met een vrouw. En het is niet waar. Want vrijen doe je op allerlei verschillende manieren. Dan moet je samen vrijen, samen moet je ontdekken wat je prettig vindt. En samen, want daarom ben je met z'n tweeën, anders kan je het ook alleen doen om te vrijen. En samen moet je ontdekken wat je prettig vindt. En dat heet seksualiteit. En zo is het bij 2 mannen en zo is het ook bij 2 vrouwen. En dat is ontzettend leuk. Om samen te ontdekken wat je prettig vindt. Leuk, hè? Nee, maar ik dacht eerst ook met de vrouw, hoe gaat dat, hoe moet dat, weet je wel. Nou ja, ik kan je zeggen, ik geniet er super van. Ik wil daar best antwoord op geven. Ik heb nooit volledig seks gehad met een vrouw. Ik heb dus nooit echt de daad gedaan. Ik heb wel met vriendinnetjes die ik had op de middelbare school, heb ik wel gezoend. Toen ben ik ook verder gegaan dan dat. Op een gegeven moment. Wat is beter dan? Wat is beter? Nou, ik vind mannen veel beter. Ik word echt verliefd op... maar dat is niet omdat vrouwen niet kunnen zoenen of wat dan ook. Maar als ik word verliefd op jongens. Als ik verliefd ben op een jongen en ik wil graag bij diegene zijn en ik ga dan met die jongen naar bed, dan voelt het gewoon, dan klopt het gewoon, dan voelt het goed. En bij een meisje heb ik dat gevoel gewoon niet. Ik word niet verliefd op meisjes. Ja, ik heb wel met vriendinnen. Ik heb vroeger vriendinnetjes gehad toen ik studeerde en op de middelbare school. En ik ben ook toen ik studeerde wel met vriendinnetjes naar bed gegaan. Maar inderdaad ook wat Luc zegt, er miste toch wat. Het zijn ontzettend leuke vrouwen geweest en ik heb met de meeste nog contact. Maar ik miste toch wat en dat is niet te definiëren totdat ik mijn eerste vriendje tegenkwam. En en dat klopte. Dus misschien is het wel goed om te zeggen van ja, het heeft niet per se iets met seks te maken als je homoseksueel. Het woord seks zit er natuurlijk wel in. Maar het is niet zo dat wij op een dag wakker werden zo. Nu heb ik echt even zin om te seksen met een vrouw of met een man. Maar dat ging heel vaak omdat je dan verliefd werd op iemand van hetzelfde geslacht. En misschien zijn jullie ook wel eens, wie van jullie is wel eens verliefd geweest? Nog niemand? Nog nooit iemand? Hier, Nee. kijk, Simon is wel eens verliefd geweest. En is het dan zo dat je als je verliefd bent, dat je dan van tevoren denkt, oh, vandaag kies ik Marie uit en daar ga ik eens even heel hard verliefd op worden. Was dat zo? Nee, hè? Dat gebeurde gewoon, of niet? Ja, dus je kiest daar niet voor. En voor ons was dat ook zo. Toen ik voor het eerst verliefd werd op een meisje, had ik dat heus niet bedacht. Dat ik dacht, oh, vandaag, we hebben wel weer zin in wat anders. Ik word eens verliefd op een meisje. Ik schrok er zelfs heel erg van toen ik verliefd werd op een meisje. En ik was er helemaal niet blij mee. Ik heb ook vriendjes gehad. Ik ben ook wel met mannen naar bed geweest. Maar toen ik echt verliefd werd op een meisje, toen merkte ik dat het een heel ander gevoel was dan dat ik ooit had gehad voor de jongens. Dus dat is gewoon per persoon anders. En ik denk ook dat het verschil is. Daarom val ik op vrouwen. Omdat ik verliefd word op vrouwen. Niet omdat ik per se heel graag seks wil, alleen maar met vrouwen. Dankjewel. Mag Hey. ik wat vragen? Ja, natuurlijk. Hoe kunnen 2 mannen seks hebben? Kijk, dit is... Ja. Ik vraag me graag seks hebben. Ja, ik Nou, wat denk je zelf? Zal ik het opschrijven? Ja hoor. Oké, moet je opletten. Er zijn dit 2 mannen, ja? Ja. Dan zijn dit... Oh, ik kan niet zo goed tekenen. 2 vrouwen. En dan is dit... En dat is... Wat dat is zijn dit? de, Nee, dat dit is zijn een de man man en en een de vrouw. Man en een vrouw. Oh, dat is mooi. En dan gaan we er eventjes vanuit dat seks hebben kan iets heel moois zijn. Als twee mensen het fijn vinden om met elkaar te vrijen. Wat kunnen dan 2 mannen, 2 vrouwen of een man en een vrouw met elkaar doen? Wat denken jullie? Tongen. Kunnen 2 mannen tongen? Ja. 2 vrouwen? Ja. Een hetero-stel? Heel goed. Wat nog meer? Seks in bed, zegt Zakaria. Maar wat bedoel je daarmee? Ja, en een wel Op zo, ik weet niet wat het is, dat moet jullie me uitleggen. Wat is op zo'n Hollands? Wat is op zo'n Hollands? Gewoon erin en eruit, klaar. De in en de... Is dat, mag ik zeggen penetratie? Ballen. Dit en dit ook. Wat is dat ook alweer? Ballen. Ballen is Is dat neuken? Oké, nou weet je, dan schrijf ik dat op. Kunnen 2 mannen... Ja, ik wel. Ja? Hoe dan? Hoe dan? Ik hoorde jullie al zeggen via de kont, dus dan schrijf ik op anaal. Ja, anaal. Kunnen 2 mannen dat? Ja. Kunnen 2 vrouwen dat? Ja. Alleen met dildo. Nee,
Ga jongens. Dag, dankjewel hè. De meeste reacties komen gewoon voort uit onmacht, denk ik. Ze kunnen er helemaal niet mee omgaan. Ze weten ook niet hoe ze zich, de houding die ze moeten nemen. Galit die steeds van plaats verwisselt, met elkaar bezig zijn. Alleen maar om hun hoofd ervan af te hebben dat ze niet mee hoeven te dealen in hun hoofd. Want alle vlakken, in elke klas bijna, heerst het idee wat zij hebben van vies, slecht, moeilijk. En er wordt nooit een keer op een andere manier over gepraat. Dus... Nou, oké, nogmaals bedankt. Ja, jullie wij ook. zitten zo dadelijk weer hier. Oké. Ja, dankjewel. Tot, En fijn dat je erbij was. Dank je. Ja, geen probleem. Succes met de volgende klasse. Ja, dank je. De volgende show. Yes. Het volgende Waar komt optreden. Juriaan naartoe? Ja. Weet ik niet. Hé, poepoes, jongen. God de god. Nou. Hallo Christophe. Ik heb overleg gehad met onze directeur en adjunct-directeur en helaas staan zij niet positief tegenover het filmen bij ons op school. Ik wil wel meteen zeggen dat ze wel positief staan tegenover de voorlichting en die kan ook gewoon doorgaan. Persoonlijk en emotioneel gezien zijn zij een groot voorstander van voorlichting en homo-emancipatie, maar onze school zit in een behoorlijke crisis. We zijn een school van 900 leerlingen, maar de aanmeldingen voor de brugklas staan op dit moment op 60. Wat zou betekenen dat we over 4 jaar misschien 300 leerlingen hebben. Omdat wij ook behoorlijk wat allochtone leerlingen krijgen, vrezen zij een sterke daling van de aanmeldingen en een deuk in het imago. Ze zijn bang voor negatieve berichten in de media die zullen rondgaan in de groepen leerlingen die de school wil aantrekken. Helaas, want ik vind het heel jammer. Misschien ook een gemiste kans, maar de directie durft het niet aan. Het gaat dus niet om de voorlichting, want die zijn welkom, maar homoseksualiteit in beeld brengen blijft toch weer even lastig. Ja. Niet zozeer homoseksualiteit. Ik hoor het ook hoor. Ja, als ik dit hoor, omdat wij ook behoorlijk wat allochtone leerlingen krijgen, vrezen zij een sterke daling van de aanmeldingen. Dus allochtone leerlingen zullen niet meer komen omdat er andere allochtone leerlingen op televisie te zien waren die misschien agressief waren. Nee, ze zullen om een andere reden niet meer komen. Ze komen niet omdat er aandacht wordt besteed aan homoseksualiteit. Ja. Dat is wat ik lees. Wat de contactpersoon daar schrijft is, we willen die voorlichtingen hebben. De directie staat erachter, ik sta erachter en ze moeten er komen. Maar als die voorlichtingen heftig zijn en die heftigheid komt op tv, dan krijgen wij in de regio een slecht imago. Wat ik mij kan voorstellen. En en dat wil ik niet hebben, want over een paar jaar kunnen we de deuren sluiten. Maar dat staat er zo niet. Dat staat er niet hoor. Wat er staat is, als wij in beeld komen als een school die homoseksuelen toelaat bij ons in de klas en er openlijk over praten, dan is het segment allochtone leerlingen, want daar hebben zij het over, die komen dan niet naar onze school. En dat komt overeen met die klas die ik ooit heb gehad, waar de ouders naar school kwamen om te zeggen dat hun allochtone leerlingen niet naar onze les gingen. Ja. Als een school daar bang voor is en wij gaan daarmee met hun in discussie daarover en zij schrikken daardoor af en wij komen daardoor niet meer op die school volgend jaar, dat zou nog veel, dan vind ik het belangrijker dat we blijven voorlichten dan dat we een documentaire maken. Zeker. Ik heb er zelf geen moeite mee, maar ik kom wel uit een familie die er wel moeite mee hebben, want we zijn katholiek en zwaar gelovig. Maar het is ook meer dat hun zo zijn opgevoed, ook weer. En ze accepteren het uiteindelijk wel, maar als bijvoorbeeld Gordon op tv komt, dan zeppen ze wel weg, want dan kunnen ze het niet aanzien, dat wel. Of is het minstens zingen? Kan iemand daar iets over zeggen, het woord godsdienst? Maakt dat het makkelijker voor homoseksuelen? Maakt dat... Wie wil daar wat over zeggen? Ik vind het niet normaal, want onze cultuur zit niet zo. Ja, en wat is jouw cultuur? Sorry. Islam. Ja? Moslim, en dat mag niet. In Marokko, toen ik nog in Marokko woonde, ik kon ook sommige jongens die ook homo zijn. En die zijn moslims. Ja. En als ze gepakt worden, dan worden ze vermoord of zo, ja. Maar en toen gingen mensen met hun praten en zo. En hun waren ook precies net als jullie. Ze waren ook helemaal verliefd op jongens. Maar ze probeerden het en hoe wij dat doen.
wat wij gebruiken om dat te proberen het weg te halen. Ze hebben dat dus gebruikt en nu zijn ze gewoon weer hetero's geworden. En ze zijn nu echt blij met hun eigen. Dat is niet iets wat je kan verdringen. Weet je wat het verschil is, Somaya? Ik kan met een meisje gaan zoenen. Dat kan ik. Ik kan ook met een meisje naar bed gaan. Ik kan met een meisje trouwen en ik zal ook kinderen kunnen krijgen. En ik zal die kinderen goed opvoeden. Ik kan het allemaal. Echt waar. Waarom doe je niet? Omdat ik daarmee tegen mijn gevoel inga en ook iemand anders kwets. Ik speel iemand anders. Plus, het is natuurlijk ook wel anders. Hebben die jongens en meisjes in Marokko dezelfde vrijheid die we hier hebben? Nee. Nee, want wij hebben een geloof ook. En dat is streng verboden. Nee, precies. Je hebt helemaal gelijk. Het is verboden. Ja. Maar als jij tegen iemand zegt van... luister, ga het even proberen. Je mag hetero zijn of je wordt vermoord. Ja. Wat denk je dat mensen kiezen? Hetero. Precies. Dus het is eigenlijk dan niet echt een keuze, hè? Dat is dan... Het is niet helemaal vermoorden, maar gevangenis of zo. Nee, oké. Kan Dus ook. maar goed, het is niet gezellig. Het is niet helemaal niet. Nee. Ja, mijn naam is Ian. Ik ben nu 18 jaar oud. Nou, wat ik over homoseksualiteit vind, ik heb er geen probleem mee. Ik vind het heel normaal voor de samenleving. We leven in een samenleving waar iedereen gelijk is. En als buitenlanders zeg maar naar Nederland willen komen wonen, moeten ze ook homoseksualiteit begrijpen dat het normaal is. Hij moet het gewoon accepteren. Ja. Het is wel even wennen. Het is wel even wennen. Je moet even door de zure appel heen. Maar is het zo... Ik vind namelijk dat je een heel goed punt hebt, maar... Ja, als je gelovige mensen, die strikt geloofsheid, die komen naar Nederland en die horen dit, dan denken ze, nou... Maar zijn het alleen de strikt gelovige mensen die naar Nederland komen? Hoe zit het met de Rooms-Katholieken in, weet ik veel, West-Friesland, noem maar niet? Ik bedoel, weet je, ik ben het helemaal met je eens, maar het is ook niet zo, want dat zegt men snel, hè? Oh, de buitenlandse culturen of de geloof. Maar het grappige is dat je dus heel vaak mensen hoort zeggen die zeggen van, nou, ik heb er echt helemaal geen probleem mee. Totdat iemand opeens ermee geconfronteerd wordt dat zijn of haar beste vriend of vriendin lesbisch is. Of de zoon of de dochter. Als je homo bent, moet je allemaal zelf weten, maar stel voor, stel voor, is het, ik weet niet goed hoe ik het uitleggen. Maar stel je voor, het is je beste vriend, dan zou het niet oké zijn. Nou, het ligt eraan. Als hij dom gaat doen, zo aanraken, dat zou ik dan niet zo prettig vinden, dan zou ik gewoon weggaan. Als ik nou bij jullie in de klas zou zitten en ik zou, net als dat ik vandaag heb gezegd, zou ik zeggen dat ik homo ben. Maak een eind aan je leven. Maak een eind aan je leven. Ik lach wel, maar het is wel iets heel serieus gezegd. Maar maak jij een eind van mijn leven of ik moet een eind van mijn leven maken? Gewoon, het is gewoon een filmpje. Ik kan gewoon even in me op, maar ja, gewoon homo. Nee, is goed, je mag alles zeggen. Als je gewoon kind bent zoals in deze klas, ja, het is gewoon moeilijker als je volwassen bent. Oké, maar wat zou er gebeuren dan? Ja, ik weet niet. Pest. Vinger daar? Misschien als er één persoon in de klas is die wel homo is. En die dan op een gegeven moment heeft gezegd, iedereen van de klas weet, er is één iemand die homo is. Dan zou het misschien wel raar zijn voor diegene die homo is en voor de klas. Ja. Dus niet dat... Laat hem even uitpraten. Dus niet dat alleen de klas dat gaat denken of zo, maar stel een groot deel van de klas of gewoon een groepje is homo, dan zou het misschien wel normaal overkomen, denk ik. Ook omdat wij zo we zijn ook zo jong en we zitten in de puberteit, dus we kunnen ook soms heel zo kwetsende dingen zeggen tegen elkaar. En ik denk ook daarom dat, En wat vinden jullie daarvan? Het is niet goed, maar ja, ik kan ook niet echt. Dat gebeurt wel eens. Ja, mag je meenemen. Hey, en ik hoorde ook dat er nog een meisje zo naar dat jongetje die zei dat je dood moest of zo. Dat er nog een meisje na de les is naar hem toe gegaan en zei, dat vind ik echt niet kunnen dat je dat zei. Echt? Ze is heen gelopen? Ja. Ja, gelijk. Eerst naar dat kleine jongetje en toen die andere erbij. Dat kan je niet Kan je echt niet zeggen. Welk meisje was dat dat niet dan? oké. Hier met die... Oh, nee. Er zaten twee meisjes naast elkaar. Ja. Met die krullen. Oh, precies. Wat goed. Ja. Wat leuk. Ja.
Curieus. Ja, fijn dat dat soort mensen er dan ook in zitten. Ja, en elkaar gewoon aanspreken. Hoeven wij niet voor onszelf op te komen, dan doen we dat gewoon. Ja, precies. Ja. Ik denk dat het ook gewoon voor iedereen eigenlijk, voor heel veel mensen geldt. Ook voor hier in de klas. Ze zeggen wel allemaal van nou, we accepteren geen problemen zodra ze zien dat 2 jongens zoenen of 2 meisjes of hand in hand. Dan denken ze wel van, wacht even, andere kant op, weet je, bijvoorbeeld. En ja, ik zeg eerlijk, bij mij is het ook zo. Ik vind het ook wel heel erg moeilijk om 2 jongens te zien zoenen, maar ja. En mag je dan vragen wat je daar nou precies zo moeilijk aan vindt? Is het feit dat 2 mensen zoenen? Dat je denkt van doe dit even thuis? Ja, ik heb het sowieso wel hoor. Als ik überhaupt ja. 2 mensen zie zoenen, dan heb ik sowieso al van, oh gatsie. Maar als ik dan 2 jongens zie zoenen, dan, ja, ik weet niet. Misschien ook door mijn opvoeding, dat het daardoor komt, ja. Ik heb er wel moeite mee. En Kan je dan niet misschien ook af en toe heel stiekem bij jezelf denken, nou, ze hebben wel mazzel. Ze zijn iemand tegengekomen die ze leuk vinden, hè? Ja, ik zou het wel kunnen denken, maar het is niet automatisch dat ik dat denk. Een goede vriendin van mij valt ook op meisjes, dus hoe was dat voor jou? Nou, in eerste instantie, ik schrok heel erg. Ik zat daar van, wat? Valt op vrouwen? Ik voelde mezelf heel erg aangevallen, want ik dacht van, shit man, straks vindt ze mij zo leuk. Dat dacht ik echt. En toen zei ze van, ja, ik val niet op jou. Ik wil gewoon met je praten erover, want ik zit er zelf heel erg mee in de knoop en bla bla. We zijn eigenlijk alleen maar sterker door geworden. Oké. Ja. En wat nou als er wel op jou was gevallen? Dat weet ik niet. Dat zou ik heel raar vinden. Ik had er gewoon gezegd van, ja, sorry, ik moet niks van je. Je bent een goede vriendin, maar ik val gewoon op jongens. Ja, nou ja, precies. Maar zou het je vriendschap verpesten? Dat hoop ik niet. Je zou er niet ongemakkelijk bij gaan voelen? Of, Wel als ze wel mij leuk zou vinden. Dan zou ik toch wel denken van, ja, kan ik me nog wel bij jou in jouw bijzijn mij omkleden? Of zoiets. Of kan ik wel bij jou slapen? Ja. Dat soort dingen zou toch wel dan door mijn hoofd heen gaan van... Het is mij wel eens overkomen. Ik ben wel eens heel erg verliefd geweest op een meisje bij mij op school die hetero was. Toen heb ik dat tegen haar verteld. En toen zei ze, nou, ik ben echt nog nooit zo gevleid geweest door iets. Dus dat was eigenlijk een hele leuke reactie. Ja, ik vind het echt heel jammer dat ik niet op vrouwen val, want ik zou het zo doen. Maar ik val gewoon niet op vrouwen. Ik ben niet verliefd op jou, maar ik vind het zo'n groot compliment. Dus dat is ook, ja, zo voelde zij dat. Ja, dat kan ook. Maar ik heb toch ook wel dat ik, als ik voel, weet je wel, van een meisje is gewoon hetero of zo. Dan, ja, ik weet niet. Dan laat ik die gevoelens ook niet maar echt toe of zien zo. jullie het ook aan meisjes? Want jullie zijn het zelf. Zien jullie aan meisjes of zo mannen of vrouwen vallen? Aan bepaalde houding of doen en laten? Ja, ik kan het wel zien. Over het algemeen, denk ik. En dat heeft ook te maken met, weet je, als jij een jongen leuk vindt, of hij vindt jou interessant, hoe zie je dat dan? Ja, die gaat aandacht aan je vragen. Hoe? Je flirt dan. Ja, een beetje oogcontact kijken, maken en... Ja. Weten jullie hoe dat heet? Als je dat kan zien of kan merken aan mensen? Zesde zintuig. Ja. Ze noemen dat ook wel de gaydar. Dat mensen een gaydar hebben. Dus dat je kan zien of voelen aan mensen of ze homoseksueel zijn. Maar waar of zie je niet. dat dan aan? Ja, zijn er kenmerken? Zijn er kenmerken? Ja, nee, er zijn geen kenmerken. Nee. En de eerste 3 weken waren het ook echt heel heftig of zo. Helemaal gelukkig, hè? Stralend. Echt wel, hè? Christophe? Ik ben benieuwd Waar of die is kids dat zien, of ze daarop reageren. Als we die... Gaan ze door, toch? Dat is zo meteen. Ja. Als ze die kus zien, of ze dan daar een reactie op hebben of niet. Maar als ik dit hoor, dan denk ik dat op die foto's denk ik dat u het vrouwtje bent. Wij denken dat u het vrouwtje bent. Nou, weet je, maar nu als ik dit hoor, ik zit op een vechtsport, dus dan denk ik, nou, dat is toch een mannetje. Oké, kijk. Wanneer ben je nou eigenlijk vrouwtje en wanneer ben je mannetje? Ook in een hetero-relatie. Wat? In een hetero-relatie ben je een vrouwtje als je een kutje hebt en een mannetje als je Stel,
jullie zoon of dochter komt naar jullie toe en zegt, dronken van het bier. Ja. Papa, mam, ik moet jullie wat vertellen. Ik ben homoseksueel. Eerst een pak slag omdat hij dronken is. Well done, ja. En ja, ik zeg hem uitleggen en het geloof bij ons mag het gewoon niet. Het hoort gewoon niet. Ja. En wat denk je dat hij dan kan antwoorden? Ik denk dat hij dan het gaat doen, maar ja, ik weet het niet. Ik denk dat hij dan verborgen houdt. Dus, maar dat dus kan het is eigenlijk niet, verteld. hè? Ja. Maar hij zegt het nu dus tegen je. Dus wat Ik weet niet. Hij stort zijn hart uit, hè? Ik weet het niet. Ik hoef er niet eens aan uit te denken. Nee, Jawel. Het zou kunnen gebeuren. Het zou kunnen gebeuren, ja, maar ik denk het niet. Hoop het niet. Laten we daarop houden. Oké, precies. Waarom hoop je het niet, hè? Als deze, zegt deze jongen, toekomt Het is zeg maar hij... ook met geloof te maken, weet je. Je wordt dan echt verstoten, zeg maar, voor. Dus ja, het wordt gewoon dan heel moeilijk, denk ik. Ja. In het begin zal het natuurlijk wel moeilijk zijn. Ik bedoel, ik draag hetzelfde geloof als Suhaila, de islam. En het is natuurlijk strikt verboden bij ons. Goed, in het begin zal het echt moeilijk zijn. En je zit dan in zo'n dip van, oh shit, mijn kind is gewoon, weet je wel. Maar uiteindelijk dan moet je je toch overheen gaan zetten en het gewoon accepteren. Het is toch gewoon je kind? Ja, daarom. Ik bedoel, je kunt je kind niet zomaar op de straat doen van, oké, jij bent homo, flikker maar op, weet je wel. Nou, het gebeurt genoeg, hoor. Ja, jammer genoeg wel, ja. Maar goed, dan vind ik je gewoon geen goede ouder. Als je je kind zomaar op straat gooit, wegens zijn of haar geaardheid. Het gaat meestal over hoe de ouders zijn, hoe ze hun kinderen willen. Dus als ze een kindje krijgen, dan weten ze al wat ze willen voor die kind. Dus het gaat meer over educatie. Education, ja. Education. Ja. Onderwijs. Is het goed hoor? Ja, onderwijs. Ja, onderwijs. Dus als die die man en vrouw hun kind willen als een hetero gewoon ja, dat, dan moeten ze het zo, moeten laten zien. Moeten laten zien dat het niet kan, dat het onmogelijk is. Dan moeten ze laten zien dat ze, dan heeft die kind in zijn hoofd het idee dat hij later met een vrouw gaat trouwen als het man is. Ik ga niet geweld gebruiken of zo, maar ik ga het op een manier doen, natuurlijk met de man. We gaan samen proberen en alles doen, wat het dan ook is. Gewoon, het moet niet gebeuren. En het gaat ons lukken. Zo niet. Als het allemaal is, ik heb geen homo kind, man. Ik heb geen homo kind. Ik wil mijn achternaam hebben, bro. Ja? Ja, jij bent een vader. Ja, dus ik ga hem eruit schoppen. Komt hij niet meer terug. Dan hoef je hem nooit meer te zien. Maar is dat niet een beetje een stoere taal van je? Nee, dat is geen stoere Het zou wel schrik van mij, zou het uiteindelijk wel accepteren. Maar Ik dan- hoor daar, ik er niet, ik er niet. Ik niet. Oké, want zou je het kunnen veranderen dat je kind homoseksueel Nee, ik zou het niet kunnen veranderen, maar ik zou ook niet accepteren, denk ik. En op welke manier accepteer je het dan niet? Onder geloof niet. Nou nee, maar ik bedoel, ik weet niet. Ik hoop dat dat niet mij overkomt gewoon. Het lijkt me echt leuk om een kind te hebben die homo is. Waarom? Gezellig. Ja, zo gezellig. Ja, Vooral, ja, ik weet niet, het lijkt me echt leuk. Het is anders. Dat vind ik een gebaar, dat heb ik vaker gezien. Maar wat heb je daaraan, of wat heeft het kind eraan als je hem slaat? Niks. Niks. Want, kun je het veranderen? Nee, ik kan er niet van. Het zit al binnen hem, dus Precies. Dus dan heeft slaan eigenlijk niet zo heel veel zin. het is leuk. Maar ik vraag me af, en als er zegt een meisje naar je toe komt, je dochter, en zegt ze is lesbisch, wat dan? Dat is het anders. Waarom is het anders? Ga je je dochter sexy vinden of zo? Dat is raar. Mijn dochter. Maar ik weet het niet, dat is raar. Ja, dat is moeilijk, hè? Ik schrik wel een beetje. Jij houdt van je kinderen, toch? Ja, denk van ik. mijn Ik kinderen schrik wel een ook. beetje als je zegt, ik maak je dood. Maar meen je dat echt? Niet dood, zeg maar, ik krijg straf. Hoezo straf? Hoezo krijg je straf? Dat gaat niet veranderen. Als ze straf krijgt, dan gaat ze ook niks veranderen. Voor een 2 dagen of 1 dag in de kamer zetten. Niks eten of zo, slot. Nee, maar 2 dagen uithongeren en daarna praten we verder. Ja. Hij gaat toch niet veranderen? Leuke vader ben jij.
Nog andere meningen? Nou, dat... Niet veel vrijheid aan je kinderen geven vanaf begin. Je mag wat je wil doen. Nee, wat ik zeg, doen. Nou, ze moeten wel respect voor me hebben, hè? Natuurlijk. Er is geen juffrouw. Nee. Zie je? Nou, dit is een heel goed voorbeeld. Homo's, boom. Denk je dat ze dit positief bedoelt of negatief? Negatief. Oké, en waarom denk je dat ze het negatief bedoelt? Misschien is ze zelf homo. Wat denk je dat wij kunnen zeggen tegen mensen die zo reageren? Slaan. Laat maar doorlopen of gewoon dankjewel. Niet reageren? Niet reageren, gewoon. En soms als ze roepen homo of vieze tegen de mensen, het doet echt pijn van die mensen, hè. Want het gewoon hetzelfde. Mag niet naar wit of zwart. Hetzelfde, het doet ook pijn als je zegt lesbian, homo. Dat vind ik echt niet leuk. Denk je dat als er een homo of lesbien op deze school zou zitten, dat hij dat zou kunnen zeggen? Nee. Niet? Gaat hij niet durven. Waarom niet? Hier respecteren de mensen niet tegen elkaar. Dus als je in deze klas, als ik 18 jaar geleden in deze klas had gezeten en ik was homo geweest, dan was het oké geweest? Ja, tuurlijk. Nee, het is niet waar. Wel, we gaan even pesten met Als jij zegt pesten, hoe ver zou je gaan? Tot hij... Ik weet niet hoe je dat moet zeggen. Ik ga hem gewoon pesten. Maar op welke manier? Is het schelden of slaan? Of wat bedoel je? Nee, gewoon schelden. Homo. Oké, maar Danielle, terug naar jou. Als in deze klas het dus zou gebeuren, zou je er wat van zeggen of niet? Nee, ik zou het gewoon respecteren. Nee, maar zou je tegen hem zeggen van joh, hou eens op? Tuurlijk. Wel. Ja. Nee, sorry. Ze gaat niet durven. Die blik ook naar je. Aha. Het ging alle kanten uit, hè? Dan dacht je van, nou, we hebben ze weer. En ineens weer... Ik vond het applaus opeens zo leuk uit het niets over iets afschuwelijks. Ja. Er werd met een glimlach gezegd van, vermoord je. Maak je dood. Nee, niet vermoorden. 2 dagen zonder eten en drinken en kou. Ja, hij heeft het bijgeschaafd. En vanaf het begin af aan gewoon geen vrijheid geven. Ja, ik wil niet zeggen dat het een grappig onderwerp is, maar het is nou eenmaal iets waar grappen over gemaakt worden. En het, ja, Nou ja, dat gaat ook een keer over. Ik bedoel, 30 jaar geleden werden ze in elkaar geslagen, wordt eigenlijk nu niet meer zo gedaan. Nou, is dat zo? Even een vraag aan jou. Is dat zo? Ja, onder de jeugd wordt wel gauw gezegd van, oh ja, hij is homo. Ja. Weet je, laten we hem even in elkaar slaan of zo. En in Amsterdam gebeurt het gewoon wel heel veel. En ja, je hebt hier gewoon vrijheid van meningsuiting. Alleen ja, soms als homo's zich daarin uiten, dan worden ze er wel op afgerekend. Bent u 1 keer in elkaar geslagen omdat u homo bent? Ik ben nog nooit in elkaar geslagen omdat ik homo ben. Kijk, wat zo is, ik loop niet hand in hand op straat met een jongen omdat ik weet dat dat gevaarlijk is. Dus je leest in de krant dat homo's in elkaar geslagen worden. Want je lacht erom, maar vind je het grappig? Want kun je vertellen wat er grappig aan is? Nee, je zegt het zo. Je zegt het van, je weet dat het gevaarlijk is. Ja, het is wel zo. Wat ik niet zo begrijp, je geeft hier wel voorlichting, je komt er hier gewoon gelijk voor uit, maar je vindt het dan moeilijk om op straat hand in hand te lopen met... Nou weet je, dat is een goed punt, maar het verschil is dat als ik in Almere ga, dat ik weet dat ik 1 uur lang mijzelf gewoon hierop instel. Want ik vind het ook heel goed om te doen en ik vind het sowieso belangrijk om met jongeren hierover te kletsen, want die maken de samenleving uiteindelijk. Maar ja, weet je, als ik gewoon we spreken een brood ga halen, dan wil ik gewoon even een brood halen. Ik wil nu gewoon mezelf zijn zonder dat ik rekenschap moet geven aan anderen door blikken of wat dan ook, hun oordeel over mij. Weet je wat ik bedoel? En dat gebeurt gewoon soms. En trots op zijn, zou je er eigenlijk niet zo'n probleem mee moeten hebben, toch? Nou, had je eigenlijk... Nee. Nou, dat vraag ik me af. Ik ben namelijk heel trots op wie ik ben. Het probleem is alleen... Loop je dan niet trots met je vriend? Als ik hem zou hebben, zou ik er trots mee lopen. Maar het probleem is, op het moment dat iemand anders... Want het is gebeurd, weet je, dat je ergens loopt, er rijdt een auto langs, die stopt wat verder, rijdt terug tegen het verkeer in, raampje open. Hé, vuile flikker! Dat gebeurt. En weet je, dan kan je trots zijn, maar het sucks. Want je hebt zoiets van, ja, dat heeft niets te maken met mijn trots. Het heeft te maken met dat iemand anders denkt dat hij bij mij moet neerknallen. Ja. Weet je, even op mijn hoofd schijten. Hier, boem. Ja. En dat is wat het is. Het heeft niets te maken met mijn trots dat andere mensen een probleem met mij hebben.
Het is soms alleen dat heel veel mensen, dan komen we terug waar we het eerder over hadden, er is heel veel groepsgevoel. Heel veel mensen denken, als hij het zegt, dan ga ik het ook zeggen. En dan sta ik eigenlijk, als ik dus heel openlijk ga doen, sta je dus gewoon soms een groepsding te voeden. En dan kan ik wel heel trots zijn, maar soms denk je ook van, ja, weet je wat ik doe? Ik kan wel heel trots voor 30 man gaan staan die mij nu gaan uitschelden. Oh, wat ben ik trots. Maar ik ben ook niet achterlijk. Nee. En dat is precies waarom ik deze voorlichting doe. Dat ik hoop dat er dus een samenleving komt die er een tijd geleden veel meer was dan nu. Waarin je dus inderdaad gewoon trots, net als iedereen, gewoon over straat kan. Je kan op een gegeven moment over straat lopen en zeggen van, nou ja, weet je, ze weten niet beter, ze hebben geen beeld, ze kennen geen homo's of wat dan ook. Maar ja, het is doodvermoeiend. Dankjewel, hè. Dankjewel. Nou, ik had meer verwacht dat het zeg maar alleen een voorlichting zou zijn met alleen maar mededelingen. Niet dat we erover mee mochten discussiëren. Maar dat vind ik juist wel het goede eraan. Een paar jaar geleden had ik ook zoiets gehad, maar dat waren gegeven door mensen die geen homo waren. Dus ik snapte er helemaal geen reet van. Nu heb ik dit en dan denk ik, het is door homo gegeven. Hun hebben die dingen gewoon meegemaakt, hun weten het. Hun weten wat de gevoelens zijn van binnenuit. En hun kunnen het beste beschrijven, naar buiten brengen. Doei, dankjewel. Doei. Ja, graag gedaan. Ik weet wat ze dan wel spraken, maar... And let it all unfold. Ja, graag gedaan. Dankjewel. Into broken remnants. Smile like you mean it. Better